In de vorige aflevering vertrokken we van Sint Maarten richting Terceira in de Azoren. De eerste dagen hadden we prima wind en zag je hoe we de route uitzetten aan de hand van de windvoorspelling. Toen sloeg het noodlot toe en hield de stuurautomaat ermee op. Gelukkig hadden we onderdelen mee en konden we de autopilot drive repareren. Deze aflevering begint als we de drive weer gaan inbouwen. Nou, de drive zit weer in elkaar. En het loopt als een spreekwoordelijk zonnetje. En buiten is het trouwens, nou ja, wat minder. Nederlands Zullen we zeggen. Nederlands weer, ja. Ach, god. Nou ja. Kijk, zo ziet dat er een beetje uit. Nou, ja. Nou, hier was het dus allemaal om begonnen. Dit overigens kunstwerkje van Fijn Mechanica. Maar hier zijn een zootje tanden afgebroken. Deze een beetje ingevroren. En die tanden die liggen hiernaast, dus die hebben we allemaal teruggevonden. Dat is niet dat we er iets mee gaan doen, ja, anders dan weggooien. En deze is ook een beetje aangevreten. Dus, maar die zijn allemaal vervangen. Dus die hoort hierop, hè, zo. Ja. Zo. Het loopt nog wel, maar... Ja. Maar dat gaan we straks bij het klein chemisch afval dumpen, denk ik, of zo. Ik weet het ook niet. En daar is de drive, die is helemaal klaar. Nieuwe stuurstang. Die hadden we ook besteld. Deze is weer recht. Die andere was bij de vorige actie krom geraakt. Dus, nou, en we hoeven alleen nog... hebben we een laag vervangen? Oh ja, we hebben ook een laag vervangen. Die kan ook. Ja, die kan ook weg, hè? Putje. Ja, die kan ook een putje. Dus als het een beetje droog is buiten, dan schroeven we hem erin. Aansluiten en dan kunnen we nou, nog steeds doorvaren eigenlijk, want we varen nu ook nog door. Dus, nou, dat was weer even actie drive. Klaar? Ja. Dus daar heb je een rode kop. Ik ben 2 keer voorover in die bak. Ja. Nou, testen. Scenario voor zeeziekte. Nou, oké. Nee, dat valt wel mee. Maar normaal wel. Waar zit hij? Zo. Oké, hij is aan. Auto. Auto. Ja. Ja, niet echt steeds iemand erbij. Wacht. Randje. Ja. Up and running. Ça marche. Ah. Top. Ja, die komt echt dichtbij. Nou, het volgende probleem doet zich voor. De startaccu doet het niet meer. Van de motor. Dus we hebben nu de lader van de generator er even opgezet. En dan kan hij een beetje laden. En dan eens kijken of we de motor kunnen starten. Ja. Ja. Dus dat zou wel fijn zijn. Anders dan wordt het wel een beetje spannend om de haven in te komen, denk ik, zonder motor. Maar ja, dat is pas over een week of 2. Wie dan leeft, wie dan zorgt. Dan is hij opgeladen. In de tussentijd kunnen we nog rustig vergaan. En, nou ja. Nou, met wat kunst en vliegwerk loopt de motor weer. Oh.
is een beetje een bende. Sorry, Nee, dat geeft niet. met mijn benen wijd. Ja, doe maar niet. De kijkers thuis ook niet leuk. Maar wat hebben we nou gedaan? Wat we nu gedaan hebben, is een gat geboord. We hebben de accukabel van de startaccu door de luiken binnen en die hebben we nu aangesloten op de accu voor de generator. Precies. En toen had hij nog te weinig capaciteit. En toen hebben we de dynamo die we gebruiken om de 24 volt te laden even losgekoppeld met behulp van de zekering. En toen kracht hij net op tijd goed rond om in ieder geval te starten. En nou loopt hij. Precies. Het is kunstig vliegwerk. En dan vragen jullie allemaal af van, ja, hoe gaat dat nou verder? En dan weten wij ook niet. We wachten op het volgende eigenlijk. Wacht even. Nee, maar dit kunnen we nu gewoon weer terug inbouwen. Ja. Ja, kun je gewoon daar even op staan. Nee, zeker niet. Ja, precies. Maar we zijn blij dat hij start. Ja, en de generator kan opdraaien als het goed is. Ja. En de motor start weer, maar die accu van de generator heeft veel te kleine capaciteit voor de hoofdmotor. Dus daar moet zeker wat aan gebeuren. Dus, maar anyway, het kan allemaal weer draaien. Dus dat is, MacGyver heeft weer zijn werk gedaan. Ja. Top. Kijk, zo kan de oceaan dus ook zijn. Heel rustig. We zitten nu, we varen nu eigenlijk de kern van een hoge drukgebied in wat we moeten passeren. Dus onder het hoge drukgebied hadden we nog prima wind. In het hoge drukgebied hebben we, of eigenlijk in de kern hebben we bijna geen wind. En dan als we daar morgenmiddag doorheen zijn, dan krijgen we wind uit het noordwesten. En daarmee kunnen we redelijk fortjes naar de Azoren zeilen. Dus het is nog even spannend of het allemaal gebeurt zoals we denken dat het gaat gebeuren. Maar ik voorzie wel dat dat zo is. Het is nu heel erg kalm. We kabbelen met een knoop of 2,5 voort. Met 5, 6 knopen wind of zo. Dus super rustig. Eventjes ademhalen voor de tweede helft, zeg maar. Het is niet letterlijk de helft hoor, maar zo voelt het een beetje. Dus ik zal even laten zien hoe de rest eruit ziet. Heel rustig. Nou ja, zo dus. En daar moeten we heen, maar dan nog 1300 mijl vooruit. Dus, maar de oceaan is, zeker nu met het zonnetje erop, prachtig mooi koningsblauw. Ik weet niet of het overkomt. Ja. Dit is wel even genieten. We varen nu op de motor vanwege geen wind eigenlijk. Dus pak ik even de gelegenheid om pannenkoeken te bakken. Dit is het resultaat. Nou, lekker hè. Die mag omgekeerd. En we hebben ook spekpannenkoeken. Super. Hop. Zo dan.
gingen we vanmorgen nog voor de wind. Nu gaan we gewoon aan de wind. Best heftig. Oh. Nou kijk, dit is wat wij doen op zo'n dag als dit. Tenminste wij, Ben bakt pannenkoeken. Ik ben net mijn bed uit. Ik heb me net even gewassen, geschoren. Dus ik ben weer fris en fruitig. En ondertussen zit Ben heerlijk pannenkoek te bakken. Ouderwets. Aangezien we geen brood hebben, maken we zelf wel een soort brood in de vorm van pannenkoeken. Exactly. Oh, en zo ziet het er ook soms uit als het fout gaat. Dan kledderen we wat tegen de muur. Sorry. Ik moet de camera een beetje recht houden, maar het probleem is dat we lekker aan het golven zijn buiten. Ik zal even buiten laten zien. De camera houdt hem keurig recht. Nou, dat gaat wel lekker, hè? Kijk. Heerlijk. Nou, het gaat weer lekker verkeer. Het wordt een beetje nat. Dit is de situatie. Bleu Angel. Of Blue Angel zeggen wij dan. En daar gaan we naartoe, hè? Azoren. En onze vrienden van Aria, daar hebben we even contact mee gehad. Maar die gaan nu even de andere kant op, zie ik. Ik kan me niet voorstellen dat het goed is. Nou moet er een koufrontje passeren, dus het zou maar zo kunnen zijn dat zij er even in zitten nu. Nou, we zeilen alleen nog op de Fok. En een stukje ingerold ook. Dat zal ik binnen wel even uitleggen wat er allemaal aan de hand is. Het is niet goed. Nou, nog 2 dagen naar de Azoren. Denken we nu nog. Kan natuurlijk prima langer duren. Nou, dat hopen we dan weer niet. Ja. Nou, zoals ik net liet zien, varen we alleen nog op de Fok. En niet meer op het grootzeil. Dat komt omdat we hebben ontdekt dat er een pin van het lummelbeslag eigenlijk, van de giek, is eruit, is los. En dat kunnen we hier op zee niet repareren. Dus ook een stukje van de giek is te verbogen. Dus dat is allemaal niet goed. Dus ja, we varen nu alleen op de Fok. En de Fok die kunnen we niet helemaal uitrollen. We hebben geen idee waarom dat is. Dus op de een of andere duistere wijze is het, wil die niet verder uitrollen. We hebben wel een stukje kunnen inrollen. En dan vervolgens weer uitgerold. Maar hij blijft gewoon op hetzelfde punt hangen. En, maar we willen hem niet helemaal inrollen. Want stel je voor dat hij dan niet meer uitrolt, dan hebben we geen zeil meer. Dus dat, ja. En dan zou je zeggen, geen zeil, geen enkel probleem. Dan ga je gewoon op de motor. Nou, de motor hebben we ook geprobeerd, die wil niet meer starten. Dus we hadden al eerder het gedoe met de startaccu. Dus de startaccu is gewoon stuk. En momenteel toen hebben we eigenlijk de accu van de generator aangesloten op de hoofdmotor. Nou, die is
kennelijk te zwak nu om de motor te laten draaien. Dus af en toe proberen we het wel, maar het gaat nog niet helemaal lekker. Als het echt niet gaat lukken, dan gaan we wel proberen om een van de 12 volt accu's, ik wijs daarheen, want daar staan ze, om die uit te bouwen en die even aan de motor te hangen. Zodat we toch kunnen starten en ja, straks een beetje zon, hè? Nou. En straks de haven binnenvaren of de baai binnenvaren of weet ik veel. Dus ja, dat. Dus de problemen stapelen zich gewoon op. Oh, en nog wat, dat is ook een beetje rottig. Gisteravond stuiterde mijn tablet op de grond. Bij een golf. Dus ja, dus dat is ook een beetje drama. En ik kan zelf niet meer helemaal lekker lopen. Want op de een of andere manier heb ik mijn knie verdraaid of zo. Dus tijdens de actie met het grootzaal op dek, denk ik. Geen idee, maar zoiets moet het zijn. Dus ik loop een beetje te hinkelen hier. Nou, het is hartstikke koud op de oceaan. Als we zo doorhobbelen hebben we nog 2 dagen te gaan. Dus ik denk wel dat het lukt. Maar hou je op de hoogte. Nou, vannacht is tot overmaat van ramp de stuurautomaat weer mee opgehouden. Dus we hebben de windvaan er weer opgezet, maar nu is inmiddels de wind helemaal weggevallen. Dus ja, dan helpt de windvaan ook niet. Dus ja, we sturen een soort van op de hand. Dus, we hebben het roer gewoon vastgezet en corrigeren kleine beetjes. En ja, nou, het is een beetje een opeenstapeling van ellende. Maar goed, we gaan vandaag eens even kijken of we het grootzaal misschien weer kunnen gaan gebruiken. Door de giek een beetje recht te buigen. Nou, hopelijk lukt dat en dan gaan we wat sneller. Nou, sowieso zijn we wel met een dag of 2 op de Azoren, hoor. Dat wel lukken. Goed, hou ik het over. Nou, daar ligt hij weer. De drive. Maar ik heb gelukkig een nieuwe drive gevonden. Super handig. Faalt nooit. Hij wordt alleen moe. Als je naar eten stopt. Als je naar eten stopt, is het goed. Nou, we gaan... ik ben toch wel nieuwsgierig wat hier mis is. Dus even openslopen. Nou, daar ligt hij dan. Van deze as zijn weer 2 tanden afgebroken. Dit is eigenlijk een tandwiel. En dat moet in dit tandwiel grijpen. En er zijn 2 tanden afgebroken. Hier kan je nu niet zien, maar hier liggen ze. Dus ja, 2 tandjes. Dus dit wordt geen quick fix of zo. Dit is gewoon einde oefening. Een gevalletje Jeva, denk ik. Het is dag 16 in de ochtend en we hebben land in zicht. We kunnen daar Fayal zien. Eigenlijk recht vooruit, een beetje onder de fok nu, Pico. We kunnen de vulkaan zien. En daar waren we wel even aan toe, ja. Maar het duurt nog tot vannacht ergens dat we op Terceira zijn, hoor. Dus we zijn er nog niet. Nee, dat is Pico. Maar ja, de Pico zien we niet. Even. Een beetje in de mist verdwenen. Nou, vanmorgen om 3 uur zijn we aangekomen hier op Terceira. En er was een plekje vrij aan de steiger, dus dat is goed nieuws. Ik had ook van tevoren even gebeld, hoor, dus ik wist dat er plek was. En we zijn veilig aangekomen. 2460 mijl. We hebben er 15 dagen en 9 uur over gedaan. Dat is heel snel.
Maar goed, dat heeft dan misschien ook wel geresulteerd in wat schade. Dus we moeten, met de drive hoeven we nu even niks meer te doen met de autopilot. Die is al uitgebouwd en die kunnen we zo meenemen of opsturen. De giek moeten we even uitbouwen, losmaken. En ja, we gaan eventjes met de batterijen, de accu's aan de slag. Maar ik denk dat we dat pas maandag doen. Want dan kunnen we overleggen met iemand hier of wij hier nieuwe accu's kunnen krijgen of zo. Dus moeten we even kijken. Dus, maar vandaag gaan we eens even aan de slag. En dat wordt een beetje strompelend, want mijn knie die, doet het niet. Die gaat niet helemaal lekker. Nou, dan doen we het gewoon langzaam. Oh kijk, we liggen onder de aanvliegroute hier. Altijd leuk. In de volgende aflevering gaan we aan de slag met de reparaties. Patrick neemt afscheid en vliegt naar huis. Omdat ik met een verdraaide knie ook niet veel aan boord kan, vlieg ik een dag later ook terug naar Nederland. Wil je op de hoogte blijven van de reizen van Eva? Schrijf je dan in op onze website www.sailingeva.com voor de nieuwsbrief. Volg de diverse social media en abonneer je op ons YouTube kanaal. Wil je weten waar we nu zijn? Kijk dan op onze website en klik op Waar is Eva? Je ziet daar bijna per dag actueel onze route, waar we zijn en wat we doen. Dankjewel.